Yeah, you, you love it how I move you. You love it how I touch you. Oké, okay, Ariana Grande door een jongen, dat vind ik al interessant. You believe God is a woman. I don't wanna waste no time, no. You ain't got a one-track mind, yeah. Have it anywhere you like, yeah. And I can tell that you know I know how I want it. Ain't nobody else can relate. Boy, I like that you ain't afraid. Baby, lay me down and let's pray. I'm telling you the way I like it, how I want it. And I can be all the things you tell me not to be. Come on, control. This is the universe, I see the thunder. You try to cover me, I keep on flourishing. Ik ben Wart. Dag Wart. Ik zie dat jij je fanclub bij hebt. Leuk, hè? Ja, ja, ja. Hup, Wart, hup. Het was heel lief dat je ook voor hen aan het zingen waart. Vond ik tof. Het was geen steady auditie of zo, maar ik vind dat je een prachtig stemgeluid hebt. Dank je. Ik vind dat je ook heel mooie dingen hebt laten horen. Het is een moeilijke song. Mm-hmm. Ja. Ik vind dat je wel hoog gegrepen hebt. En ik voel wel dat er echt nog wel plaats is voor wat verbetering. Maar dat is niet erg, want het is veel leuker om in deze wedstrijd te groeien dan nu al de meest grave auditie te laten zien en dan steady te blijven of naar beneden te gaan. Ik weet niet of je een achtergrond hebt ergens in de muziek of al iets met muziek hebt gedaan. Ik schrijf nummers en ik zing regelmatig ook wel. En ik produce. Ah ja, dus oké. Okay. Ik vind, ja, muziek is wel echt mijn ding. Ja. Oké, okay, top. Ja, ik kan alleen maar zeggen dat ik hoop dat je voor Team Natalia kiest. Dank je wel. Echt waar. Ja, ik heb er ook enorm van genoten. Ik moet zeggen, ik vind het eigenlijk zot dat je voor Ariana Grande hebt gekozen. Ik vind al een statement op zich dat je dat kiest. Ik vond het inderdaad tof dat je contact met je publiek, maar het was dan ook wel dat je mij een beetje kwijt werd of zo. Ik vind dat dan de manier waarop je dan helemaal op het einde wel terug in die song zit en dan echt dan neelt met die stop, hup, heel dat publiek stil en dan echt met echt op gevoel. Ja, en dan was ik terug helemaal mee. Dus ik denk dat we inderdaad nog wel moeten schaven aan dat inleving en dingen. En, ja. Maar, allez, zonder uw eigenheid te gaan verliezen. En ik hoop dat je dat met mij wilt doen. Voilà. Merci. Wart, ik ga geen afbreuk doen aan niks van je auditie. Ik vond het heel goed. Het is iets minder mijn ding. En vandaar dat ik niet afgedrukt heb. Maar ik kan er geen verkeerd woord over zeggen. Ik vond het ook vooral heel gedurfd. En ik wens je daar heel veel succes mee. Want je zal het nog nodig hebben bij of Mathieu of Natalia. Aan u de keuze. Merci. Ik moet kiezen, hè? Ja! Als je even 5 minuten vindt. Ik ga voor Natalia. Yeah!